Goeien, het is die 12 mei. Dit is Bient miljoen. 15 jaar naar de ATF-bron. Zocht beste dokter Anton van der Pauw waarom op zijn jarenlange strijd voor geruchtigheid. Simon Fuik over een bijzondere ontwikkeling in de 40 jaar oude moordzaak op Skielge. En Henk Wolthoff van het COA over wat de grote stream oorlogs- en boordvlechtelingen van Friesland budget. Ja, Wolthoff, zeg hier de beelden. Ja, dit zien we eigenlijk alle dagen op televisie. Duizenden vluchtelingen die het voet on wal zetten in Europa. Zeg ik het in het Nederlands dan? Want u komt uit Groningen. Wat voor gevolgen heeft dit voor Friesland vooral? Nou, om het heel concreet te zeggen, hoop ik tussen de 1500 en 2000 bedden binnen te halen hier in de provincie de komende 1,5 jaar. U hoopt 15 tot 2000 bedden binnen te halen? Ja. Oh, dat wordt ook zo genoemd, bedden? Nou ja, locaties, het zouden 3 locaties van 500 kunnen zijn, maar de locaties kunnen variëren in omvang. Maar de inschatting is dat wij landelijk dermate veel bedden nodig hebben. Ik hoop ook een deel in Friesland te realiseren. Oké, er komt een grote stroom dus op ons af. Nou, hoe dat allemaal eruit gaat zien en wat uw rol daarin is, dat bespreken we zo. Ja, dan geven we nou eerst waarom. 15 jaar in de tijd. Toen ze een kilo asbest, oral ton arsen, honderden kilo's chroom en een flinke concentratie benzeen gong de loft in. Het wie een wier inferno, de grootste milieuramp van Friesland. Ik heb het vanzelfs hoe de bron bij afvalverwerker ATF in Drachten. Joet exact 15 Ilien van mijn gast Anton van der Pauw. Het begin van een hectische periode waarin hij volledig strijde voor erkenning van de mensen met terug de bron. Welkom. Had je die beelden weer zeggen, die dikke zwarte reekplom die toen jouw huis kwam. Doet dat nog wat mooier? Die beelden raak je nooit kwijt. Toen ik daar 's morgens om 8:30 weer terugkwam thuis, want ik was eerst naar mijn werk geweest, dan kwamen er hele zwarte vette wolken over ons huis heen. En dat was het begin van een lange periode dat ik bezig geweest ben om erkenning te krijgen dat er toch wel gevaar was voor de volksgezondheid. Ja, want waarom zeggen jou dat het net goed weer? Nou, het beeld leek al niet gezond, maar toen wij hoorden dat het de ATF was en dat wat daar opgeslagen was. Kun je nog eens even uitlezen wat stier daar al hier? Nou, onder andere asbest, veel zware metaal en PCB's zijn vrijgekomen. Een Molotov-cocktail, zeg maar. Ja, dat is echt een waslijst van middelen die eigenlijk niet de lucht in moeten. Ja. Weet je nog exact wat je diende op dat stuit? Nou, ik kwam om 8 uur op de praktijk in Drachten en toen zei de assistente van er is een brand bij de ATF. En toen heb ik gekeken, hé, wat een grote rookwolk. En toen ben ik weer teruggegaan naar huis en daar heb ik de paden binnengezet en gekeken waar het allemaal heen ging. Ja. En dan later op de dag hoor je de burgemeester zeggen, ja, de rook ging niet over bevolkt gebied. En dat was dus niet waar. Jou wen je in Smelle hier binnen de bistendokter. En 4 dagen na die bron, toen de collega's van Joet bij jou West en dan kunnen we even naar zien wat je doet zijn. Veedokter van der Pauw wende tussen de beide dwarpen in. Hij zou vreten monden hinder zien heli, maar de reek heerste hem te vol in de kiel. Hij wachtte het onderzoek aan, maar had voor de zekerheid een eigen gasmeester naam. Voordat de regen viel heb ik dus die monsters genomen om te zorgen dat ik zelf ook nog bewijsmateriaal heb. Als de uitslagen mij tegenvallen en of dat er blijkt dat ze hier in de buurt helemaal geen monsters genomen hebben, dan wil ik dat zelf laten onderzoeken. Vertrouw je jou het net? Nou, er zijn genoeg andere grote rampen geweest waar dus heel veel fouten gemaakt zijn en waar weinig informatie uit vrij kwam, dat ik dus zelf het initiatief zou kunnen nemen. Ja, zullen we net besproeid voor horen, 15 letter. Dat is een compliment. José is daar eigenlijk wel heel iets belangrijks. Hè? Van, ik vertrouw dat eigenlijk net. Wat had jou triggeren om het bewijzen te gaan dat het toch verkeerd werd? Ja, dat is een voortschrijdend proces. Je krijgt eerst te maken met een overheid die zegt dat er niks aan de hand is en dat we rustig kunnen gaan slapen. En probeerde ook alles onder de tafel te schuiven. En als je dan verder wat gaat zoeken, dan kom je op een gegeven moment in zo'n stapel dossiers. En dat is dan het probleem om dat door te werken en dat naar buiten te brengen. We hadden het geluk dat de media ons goed gezind was. En die hadden we ook nodig om druk te zetten naar de overheid. En dat is ons aardig gelukt, maar het is een lange strijd geweest. Dat is ook rustig winstpunt, West dan? Nou, het grootste omslagpunt was het rechercherapport van de ATF
zoals dat functioneerde. En ja, toen moest de provincie met de billen bloot en de oppositiepartijen. Omdat een heleboel dingen niet goed gecontroleerd werden en niet goed voor elkaar waren bij de ATF. En dat is een heel proces geweest. En ja, er bleken er dus ook gezondheidsklachten te zijn. En is dat door de GGD, door een groot onderzoek, is dat naar voren gekomen. En er zijn 4 patiënten naar voren gekomen. Ja. Ik neem aan dat het feit dat de vuurwerkramp een dag later plaatsvond, dat het toch ook een rol heeft gespeeld in dit hele proces. Want Nederland was natuurlijk helemaal in de ban ineens van een tweede ramp. Nou, de ATF-brand was niet iets voor heel Nederland. Maar het was wel heel typisch dat wij zaterdag dus een heleboel media over de vloer hadden. En in het weiland hadden. En om 3 uur toen de brand uitbrak in Enschede, iedereen weg was. Een dubbele ramp. Ja. Maar als je dan zeggen, nou op dit stuit in, want veel mensen hebben dus uiteindelijk een skeervergoeding kregen. De directeuren zijn net beruchten. Het jouw strijd dan een soort genoegdoening, jong, uiteindelijk? Ja, toch wel. Toch wel. En ik heb heel veel geleerd daarvan door die onderzoeken te doen. En ook tegen de overheid te strijden eigenlijk. Het is gewoon een strijd geweest om duidelijk te maken dat het op deze manier niet zou kunnen. Nee. En die gevaren die er zogenaamd wie in heel veel mensen hier niet gelest, valt het dan eigenlijk dan toch nog wel wat daar, 15 jaar later? Ja, kijk, het is moeilijk. Hè? De gemiddelde leeftijd in Smalle is vrij hoog. En als iemand iets krijgt, ja, dan kun je wel zeggen van ja, dat komt door de ATF-brand. Maar dat kan natuurlijk ook op natuurlijke wijze gebeurd zijn. En dat is moeilijk te verklaren. Maar het is wel duidelijk geweest dat rond een brand het gevaarlijk is om daar dichtbij aanwezig te zijn. Dat heb je dus ook in Moerdijk gezien bij de grote brand. En dat het bekend was en dat er toch heel veel hulpverleners daar om die brand heen stonden. Zonder beschermend materiaal. Zonder bescherming, ja. En dat vind ik heel jammer dat dat dan niet tot iedereen doordringt. Ja. En het wrang is op dit stuit is er een bron in Moerdijk. Dat heb ik gehoord. Nou, hoe dat daarin, dat weten we net. Je had het boek dicht, 15 jaar later. Ja, ik heb een hele grote doos met allemaal rapporten en plakboeken en zo. En dat heb ik vorige week nog even gezien en weer dicht gedaan. En ja, zo blijft het ook. Okay. Het is een mooie herinnering. Ja, nou ja, een wrange herinnering denk ik maar. Nou, maar goed, het had ook positieve dingen. Oké. Nou, bedankt in ieder geval voor je verhaal. Ja, dadelijk dan zeggen we weer een van uw meest bijzondere filmpjes van 2 seizoenen bient. En joen de première van de vaststelling Vaderpaard. Dat weer een heel spektakel. Ja, nou naar Simon. Want Simon, daar heeft een bijzonder verhaal. Welkom op tafel. Het alles te krijgen met een boek dat is geschreven over Vreunskip. En ik een joen Mastoa's gauw weer voort naar Haas, naar de Grutte Tjerk. En er is een joen over Vreunskip. Ja. En dan komen we bij een verhaal van Skielge. Ja. Kun je dat inleiden, hoe dat zit? Ja, nee, absoluut. Dus even voor alle duidelijkheid. Vanavond is er een avond over echte vriendschap. Omdat ik vanavond bekend maak dat dat boek eraan komt. Dat is een verhalenboek met 30 waargebeurde verhalen over wat ik echte vriendschap noem. Dus echt heel typerende voorbeelden van echte vriendschap. En 1 van die 30 verhalen schrijf ik zelf. Dat was ook wel logisch dat je daar toch ook zelf een rol in wil spelen als schrijver. En maar ook vooral als iemand die naast de misdaad vooral ook heel erg bevlogen is door vriendschap. Dat is gewoon echt, netjes gezegd, mijn ding. En na niet lang denken, want ik had eigenlijk al een tijd in mijn kop. Het is een heel mooi moment om iets met die oude moord op de Schelling te doen. Die is een tijdje geleden op mijn pad gekomen. En als je daar dan induikt, dan blijken misdaad en vriendschap ook heel mooi samen te kunnen komen. Ja, Git oer Basje, 8 jaar oud, wordt vermoord op Skielge. Op een vakantieeiland werd eigenlijk nooit wat gebeurd. Ja. In Jontje 74. Vertel. 41 jaar geleden bijna. Ja, hij geboren en getogen op de Schelling. Samen met zijn vriendje, heel onafscheidelijk. 2 jochies van 8 jaar, midden in de zomer. Toeristenseizoen. Vriendje zijn vader had een camping op Midsland. En het was die donderdag, een wat regenachtige dag in het hoogseizoen. Jongens gingen zwemmen naar het zwembad op West. Zouden terug worden opgehaald door de vader van het vriendje, maar moesten eerst nog een stukje door het bos. En op een gegeven moment kwamen ze maar niet thuis. Het vriendje dook op een gegeven moment wel in grote paniek op bij het hotel. En wat bleek, Basje was vermoord. Eigenlijk een klassieke, gruwelijke kindermoord. Het ergste wat je maar kunt verzinnen. Zomaar ineens door een wildvreemde kennelijk waarom vermoord. Dat werd
in die tijd, in die zomer, landelijk echt wel een flinke affaire. Omdat het natuurlijk... Ja, we kreeg de krantenkop maar voorbij komen. Oké, het was echt... Het heeft dagenlang in die zin het nieuws ook beheerst. Omdat de dader was weg op een eiland. En de politie maakt ook snel... die zijn gelijk dat eiland gaan isoleren. Er waren iets van 30.000 mensen op dat moment op het eiland. Zijn de boot naar Harlingen, foto's gaan maken. Op een gegeven moment krijgen ze een zicht op een signalement. Allerlei mensen aangehouden, bleek later ten onrechte. Maar het was natuurlijk ook wel een beetje een nachtmerrie voor het vakantieeiland. Ja. Midden in de zomer, een kind vermoord. Maar een drama tot en met. Even snel doorverteld. Na ongeveer een week werd uiteindelijk een 18-jarige jongen aangehouden in Enkhuizen. En toen kreeg het verhaal toch eigenlijk nog wel nog een extra lading die het nog eigenlijk spraakmakender maakte. Want het bleek een jongen te zijn van 18, maar die al sinds zijn 15e bekend was toch met wat zedenachtige delicten. Hij was nog niet veroordeeld daarvoor, maar wel door de kinderbescherming in een instelling in Enkhuizen geplaatst. Christelijke instelling waar hij in vrijheid, maar wel behandeling had. En die instelling was een weekje op vakantie gaan met de jongens naar Terschelling. En daar heeft hij op de allerlaatste middag toch in zijn ziekelijke geest, want hij heeft uiteindelijk TBS gekregen. Hij was echt verknipt. Is die ontspoord, heeft hij in zijn tentje gezeten, verdrietig om alles wat hem aan werd gedaan, ongeslagen in woede. En hij heeft toegeslagen. Ja. Maar dit weten we, dit kennen we in de verhaal lezen, maar doop is nou krek. Dat Vreunskip-verhaal op spook komt. Daar wil ik de titel van Jan om dat verhaal te vertellen. Ja, nee, maar dus even, dat snap ik dat je het zegt, maar het is een hele geruchtmakende zaak uit die tijd, maar hij trok in de tijd al mijn aandacht, omdat niemand die zaak eigenlijk kent. De grotere kindermoorden, die vinden hun plek. En dat is gewoon bij deze zaak nooit gebeurd. Nee. En die heeft in de afgelopen periode inderdaad een extra lading gekregen. Want wat gebeurde er? Iedereen vergat die zaak, tientallen jaren, niemand sprak erover. En toen bleek ook dat dat grafje van Basje in Mitsland volledig overwoekerd was. Ik weet ook, zijn ouders zijn verhuisd van het eiland. Iedereen, in Terschelling, zwarte bladzijde in een toeristengids, is natuurlijk ook niet fijn. Dus iedereen vond het ook wel mooi om gewoon, laat maar niet meer over praten. Nou, dat overwoekerde graf, dat was voor mij aanleiding om te zeggen, ja, maar dat kan toch ook niet? Ik bedoel, dat is toch te gek. En eind 2012 is het geweest dat plotseling dat grafje weer netjes was. Dat zeggen we nou hier, een foto van. Ja, mooi. Nou ja, dat is dus ook zoals het nu is. Inmiddels bijna 3 jaar geleden. Dus in één keer wie dat graf helemaal opknapt. Ja, maar ja, dat graf. En dat was natuurlijk het prachtige, dat die zaak ineens niet meer vergeten was. Maar de vraag was wel, hoe kan dat nou? En wie heeft dat nou gedaan? Wie zit daarachter? Dat wist ook niemand. Ik kreeg wel wat signalen van, ja, het zijn gewoon mensen die het weten en die ermee begaan zijn. Dat kan natuurlijk. Maar echt, er werd niet over gepraat op het eiland. En een paar weken geleden werd ik in Harlingen, mijn woonplaats, werd ik op mijn schouder getikt door een man, John Vijkman, die me ook op het spoor van deze zaak heeft gebracht. En hij zei, Simon, ik weet het. Ik weet wie het heeft gedaan. Ik weet wie dat grafje weer onderhoudt. En wel blijkt, en daarom verdient het absoluut een plaats in een boek over echte vriendschap. Want dat zijn vriendschappen die een verdieping hebben die de gemiddelde, gewone vriendschap niet heeft. Wat blijkt, Jort, het vriendje, het jongetje die erbij was toen zijn vriendje werd vermoord, die kon ontsnappen, die het signalement van de dader heeft gegeven waardoor hij uiteindelijk is gepakt, wiens leven ook helemaal van het eiland is weggedreven, die hoorde op een gegeven moment dat het grafje overwoekerd was. Die heeft nu de rechten en die zorgt ervoor dat het grafje wordt onthouden. En feitelijk doet vooral zijn moeder dat, want hij woont er zelf niet meer op het eiland. Maar hij heeft me ook gezegd dat hij het prima vindt dat ik het verhaal vertel. Wat bijzonder, waarom doet hij het? Vanwege de vriendschap. Dus letterlijk dat hij zegt van dat is het enige wat ik nog voor hem kan doen. Onze vriendschap werd zo gruwelijk verstoord. Het enige wat ik nog voor hem kan doen is nu na zijn dood nog een beetje op die manier op hem passen. Ja. Nou, en dat vind ik verhaal. Echte vriendschap, vind ik Friesland ten top. Dat is nou echt precies wat het hier ook gewoon... Dit is het verhaal. Oké. Nou, fantastisch. Bedankt voor het verhaal. Is dus te lezen in het boek vandaag. Oké, en nog meer mooie verhalen. Mooi. Ja, op Hemelvaartsdag dan litten wij in een speciale uitzending van Bient de leukste, ontroerendste en best bezochte filmpjes van Bient in. En Joen alvast een vaprulke mooie reportage die wij maken over het Hienste spektakel Vaderpaard. De hele weekend volgen wij de tarriedings en wij sluiten de riegen af, hoe kan het ook maar de première.
Ach, wat mooi, wat mooi. Prachtig. Ja. En een enthousiast publiek. Ik zit er bij mensen die zijn hoe is het in de wereld mogelijk. Lietse jongen, roep me waarom. Wie ziet nou van het vertwarke stroon is, dan zong ik van jou. Geweldig. Ik heb genoten. Fantastisch, prachtig. Ik kies er nog een train. En toen dacht ik, wat is het dan mooi. Die hinders en het frisk. Ja, het is toch van ons. Enorm applaus voor onszelf. Ja, Henk Wolthoff, u bent verantwoordelijk voor de opvang van asielzoekers in Noord-Nederland. U zei net al, er komt een hele grote stroom aan van de bootvluchtelingen die wij wel kennen, of oorlogsvluchtelingen uit Syrië. 1500 tot 2000 extra bedden, zoals u het noemde, hebben wij nodig in Friesland. Hoe gaat u dat doen de komende tijd? Want dat is nog wel een uitdaging als je ziet hoeveel weerstand er is in Friesland. Nou, dat klopt. Het is niet alleen weerstand overigens hoor, maar we zijn al lange tijd ook in Friesland goed in gesprek met verschillende gemeentes. En dat zijn zorgvuldige trajecten, hoewel soms de zaken die wat minder lopen, die krijgen natuurlijk alle aandacht. Maar we zijn ook in stilte in goede gesprekken. En ik heb daar echt de hoop dat wij dat aantal wel kunnen realiseren. Hoeveel gemeentes hebben we het dan? Nou ja, ik ben in een stuk of 8 gemeentes in gesprek hier in het noorden met mijn collega. Ja, en dan hebben we het ook over 8 AZC's of kunnen dat er meer zijn? Nou, dat wil niet zeggen dat we op al die 8 locaties uitkomen of in 8 gemeentes uiteindelijk een locatie kunnen vestigen. Maar ik denk dat we zeker 4 binnen kunnen halen. Ja. En als ik hoor hoeveel draagvlak en commitment er is, ook van gemeentebesturen nu, ja, dan heb ik daar een goed vertrouwen in. U zei dat net eerder ook al, binnenhalen. Ja. Voelt dat zo? Moet je echt... Nou ja, wij voelen het echt zo van het is een enorme drive voor mij en voor mijn medewerkers, vooral in Ter Apel. Daar komt iedere asielzoeker binnen. En dat is echt het hoogste doel van ons. Wij willen iedereen een bed geven. Het is voor ons echt een dramatisch beeld om nee te moeten verkopen, om mensen buiten te moeten laten staan. En als je de beelden ziet, hoe mensen bij ons het land binnenkomen, dan wil je dat ook niet. Nee. Dus dit is echt een uitdaging om iedereen een bed te kunnen geven minimaal. En in die zin hebben we het wel over, we moeten bedden binnenhalen. Zullen we even kijken naar de situatie? We hebben even een kaartje gemaakt. Dit is het kaartje van 2005, de AZC's. Toen waren er 10. 4000 vluchtelingen werden toen opgevangen. En dan kijken we nu naar 2015. Dan zijn er 3, Sint-Anne-Burgum en Drachten en Balk dus in oprichting. 2000 vluchtelingen. Die situatie van 2005 en nu, dat was toen een hele grote groep. Gaan wij weer naar die periode terug? Nou ja, als de aantallen die ik net aangaf, tussen 1500 en 2000 extra bedden, dan zit je wel weer in de richting van die 4000. Ja. Maar dan zag je in 2005 10 AZC's. Ja. En nu zie je er maar 4. Ja, moeten er weer 10 worden dan? Nou, dat zou kunnen. Ja. 10 of 8. Kijk, we hebben gezien dat in die tijd de locaties iets kleiner waren. Daar krijgen we ook vaak vragen aan over. Waarom niet wat kleinere locaties? Want dat heeft ook te maken met kosten. We hebben met overheidsgeld te maken. Toen werd er wat meer geld uitgegeven aan de opvang. Nou, dat is door de politiek toch ook allemaal
wat strakker aangetrokken. En er wordt van ons verwacht dat we daar efficiënt en effectief mee omgaan. En dat is ook de balans natuurlijk zoeken tussen wat is acceptabel, wat geeft het draagvlak. En wat is ook, het kostenaspect speelt dan ook een rol mee. Want u had hier natuurlijk niet gezeten op het moment dat er hier geen reuring was geweest. Zullen we even kijken naar de beelden van Ries en Balk die tegen uw plannen zijn? Ja, dat is prima. 500 op een populatie van 3800, dat werkt ontwrichtend. Omdat het er 500 zijn, zetten de mensen hier zich schrap, hakken in het zand en wordt er bijna een wat vijandige sfeer gecreëerd. En ik denk dat de COA echt heel erg goed aan doet om terug te gaan naar veel kleinere aantallen. En volgens mij wil heel Nederland ze dan best opvangen. En dan is in mijn ogen het probleem opgelost. Ja, deze mevrouw zegt eigenlijk hetzelfde. Hè? Wat kleiner en dan kan je het veel meer en veel breder doen. Waarom kan dat niet? Nou ja, wat ik al eerder zei, toch gewoon echte kosten. Kijk, als de overheid er zoveel geld over zou hebben om de opvang kleinschalig te maken, dan zullen wij dat uitvoeren. Maar dan zou je nu overal waar je nu een locatie van 500 hebt, 2 locaties van 250. Ja, dan kun je niet de kosten delen. Dan wordt een veel duurder aangelegenheid. Maar dan kijk je naar Ries bijvoorbeeld. Dan hebben we veel moeite gedaan om het daar te krijgen. Dat gaat dan uiteindelijk niet door. Lijkt me ook wel redelijk logisch. Zoveel mensen op zo'n klein dorpje. Ga je naar Balk. Wat hebben u daar nu van geleerd? Over die verhoudingen zeg maar, tussen het inwonertal en ook het aantal asielzoekers dat moet komen? Nou, we houden daar rekening mee. Alleen het is niet automatisch zo dat een klein aantal inwoners van een dorp een wat groter aantal asielzoekers onmogelijk maakt. We hebben echt voorbeelden, Luttelgeest met Dronten. In de omgeving van Dronten wonen, daar staan 5 huizen, daar wonen 5 gezinnen. Daar gaat het uitstekend. Men heeft daar blij gereageerd dat wij het over kwamen nemen van de vorige eigenaar die daar een vakantiepark had. Het is ook vaak het onbekende waar men tegenop ziet. En daar hebben we ook begrip voor. Het is onbekend en maakt onbemins. Ja. En op het moment dat we er een keer zitten. Ik zeg ook elke avond op zo'n infoavond, lukt het mij niet om draagvlak te creëren. Daar kom ik ook niet voor. Ik kom daar gewoon de waarheid te vertellen. Wat staat hun te wachten? Wat kunnen ze verwachten van onze doelgroep? En wat hebben wij te bieden? Want er zitten natuurlijk ook hele leuke aspecten aan een asielzoekerscentrum in een dorp. En dat gaat men zien op het moment dat de bewoners er zijn. Maar je hoort nu vooral de negatieve creëren kant. Ons draagvlak. Ja, totdat we er zitten. Ja. Maar zonder draagvlak geen AZC, of maakt dat niet uit? Wij gaan altijd voor bestuurlijke instemming. Als een gemeentebestuur nee zegt, dan komen wij niet. En heeft u die nu? Wij hebben af en toe. Want er zijn ook een aantal gemeentes die trekken zich terug. Ja, dat klopt. Heerenveen, Opsteland. We hebben gemeentes die zeggen nee, of voorlopig nee. Of komen ze Wat vindt u daarvan? Dan komen ze met een andere vraag weer terug. Ja, dat is een goed recht. Wij stellen een vraag, het antwoord kan ook nee zijn. Ja, maar u moet toch al die mensen kwijt. Nou ja, we hopen dat er weinig gemeentes nee zeggen en dat we veel instemming en draagvlak ontmoeten. En dat is nog steeds zo. En er zijn veel gemeentes die zeggen, ja, wij vinden onze maatschappelijke verplichting om onze verantwoordelijkheid te nemen. En daar zijn we heel blij mee. Ja. Is Friesland dan tolerant als je kijkt naar die andere provincies? Nou ja, als je het heel eerlijk stelt en we kijken naar het noorden, dan hebben we nu zo'n 9000 asielzoekers in Noord-Nederland, waarvan 4.500 in Groningen en 3.500 in Drenthe. En dan zie je dat met 1300 Friesland op dit moment nog even achterblijft. Ja, dus maar ik heb goede hoop. Nou, ik heb goede hoop. En ik denk niet dat het met intolerantie te maken heeft. Maar dat ze even zorgvuldig kijken, even de kat uit de boom. En dat ze uiteindelijk, want dat merk ik ook in bestuurlijke contacten, ons meer tegemoet komen. Okay. Hartelijk dank voor uw verhaal. Succes dadelijk met uw werk natuurlijk. Oké. Ja, heren, hiermee bedankt voor je verhaal. Ja, dit wie begint alweer van joen. Morgen hebben we het hier over de Maria-processie die het na 400 jaar weer in Bols het houden wordt. Dat is morgen en van nou een hele mooie joen verder. Dan ga je naar lijst. We hebben hennenbollen waarschijnlijk. Appel, scha. Niets gevonden. En nou, je zo zegt, hij is in Apelskert nog wel een natuurwandeling.